Hartelijk dank om deel te willen nemen aan de podcast. We hebben elkaar in de voorbijgang wel eens gezien, maar we hebben nooit echt de tijd gehad om met elkaar te babbelen. En ik dacht, de podcast is een goed excuus om dat toch maar eens te doen. We zitten hier bij het Huis voor de Kunsten in Roermond in de Weerstand. Relatief nieuwe locatie, kunnen we het straks wel over hebben. Maar voordat we dat doen, misschien leuk om in te gaan op jouw eigen achtergrond. Je bent nooit geboren als directeur van het Huis voor de Kunsten. Je hebt een heel ander traject bewandeld. Neem de luisteraar eens mee in jouw opleiding. Want je bent eigenlijk begonnen als muzikant. Muzikus, zeker. Bij de Harmonie in Oppicht. In mijn beleving zag ik ze op straat rondtrekken en zei ik tegen mijn papa en mama, ik wil bij de Harmonie. Oké. En toen zei ze, ga je maar opgeven. Moest ik met het fietsje de berg op in Oppicht. Dat is 1 berg naar boven. En me opgegeven en daar bleek een schot in de roos, want het bleek dat ik en talent had en het fantastisch vond. Dus voor mij was heel snel duidelijk dat ik naar het conservatorium wilde. Op de basisschool actief in het kerkkoor bij de Harmonie. En dan mocht ik, als het een begrafenis was of een huwelijk, mocht ik de klas uit en meezingen in het koor. Dus ook genoeg excuses om niet in de schoolbanken te hoeven zitten. Ja. Middelbare school, gedaan in Sittard. Recalcitrant mannetje. Ja, ook wel straf gehad, et cetera. Wij verhuisden van het oud college in de binnenstad naar Limburg-Veld, naar het nieuwe college. Volgens mij was ik ook de eerste die daar straf had. Oké. Dus, maar goed, goede muziekles gekregen, ook op de middelbare school. Ja. En in die eerste paar jaar van de middelbare school, buiten het feit dat dat best ook wel een hobbelige tijd is als puber in een gezin, won ik ook op mijn toeter trombone solistenconcours. Ja, want je bent koperblazer van... Ja, trombonist van origine. Goed volk. Ik heb zelf bugel gespeeld, dus ik ben... Komt in de buurt. Komt in de buurt. Nou, trombone is een van de oudste instrumenten die er bestaan. En in de barok werd de klank van de trombone vergeleken met de stem des gods. Dus een heel verheven instrument. Ja. Tenzij ik me dat zelf heb wijsgemaakt. Maar volgens mij is dat blijven hangen van de conservatoriumopleiding. Maar goed, in de middelbare school, HAVO, VWO gedaan, omdat ik nog wat tijd wilde om mezelf te ontplooien. En in Tilburg gaan studeren, omdat ik wel weg wilde uit Limburg. Niet dat ik iets tegen Limburg had, maar het is goed om ver weg te gaan van je ouderlijke nest. Ja. Conservatorium gedaan in Tilburg, 4 opleidingen, dus trombone, orkestdirectie, theorie der muziek en ook een jaar extra koordirectie. En toen naar Den Haag, tweede fase orkestdirectie. Dat was de eerste lichting die vanwege de leerstoel die het conservatorium van Den Haag had in Leiden, was de mastertitel. Nu is het vrij gangbaar, hè, de master, maar dat was toen nog niet. Je had toen uitvoerend, docerend en uitvoerend muzikus. Dus in 2003 afgestudeerd met het Limburg Symfonieorkest. Destijds, waar ik ook een jaar ben aangesteld als assistent met de Bernard Haitink-prijs. Ja. Dus dat is mijn opleiding. Ja, dus je komt echt vanuit de uitvoerende muzikale kant. En de HAVA heb ik wel echt achter me gelaten, omdat ik wel echt meteen de symfonische kant op wilde. Want dan kunnen we dit gedeelte afronden in die zin. Ik ging muziekacademie doen in Dilsen-Stokken met het pontje vanuit Oppicht naar Berg aan de Maas naar Dilsen-Stokken. Beter onderwijs in België, goedkoper onderwijs. Ik heb alles gedaan, viool, theorie, gitaar, trombone, zingen. En ik hoorde daar voor het eerst, en dat is een heel romantisch beeld geworden in mijn hoofd, die dependance in Dilsen-Stokken was het voormalig gemeentehuis. Dat hadden van die brandgeschilderde ramen. Ja. Dus er is geen zon door. Dat had een bepaalde geel-bruine kleur. En toen hoorde ik voor het eerst violen die Bach Brandenburgs concert speelde. Ik was verkocht. Ik was helemaal betoverd door die klank. Ja, het mooie aan Vlaanderen is, en daar alluderen op, er is deeltijds kunstonderwijs dat een pak goedkoper is dan het hier te volgen in Nederland. Waardoor dat je vanaf 7 jaar al kan beginnen met notenleer. En dan na het eerste jaar notenleer kan je een instrument kiezen. Je hebt diverse instrumenten gekozen.
Geweldig dat dat in Vlaanderen bestaat. En ik was er mij niet van bewust dat dat in Nederland dus niet was. Totdat ik hier kwam wonen en nu voor de kinderen zelf aan het kijken ben. Dat ervaar ik wel echt als een gemis. Want als je die interesse merkt bij je kinderen en je gaat dan kijken wat de prijzen zijn van ofwel privéles ofwel bij een instituut zoals Rick bijvoorbeeld in Weert, dan is dat toch nog een pak duurder dan het deeltijds kunstonderwijs in Vlaanderen. Plus uiteindelijk leidt het tot een diploma wat je dan weer voorbereidt op mogelijk conservatorium voor die mensen die er professioneel in willen doorgaan. Naast alleen uitvoerend, heb ik al sinds online gevonden in een eerder interview, ben je ook componist. Ja, of is dat te zwaar? Zeg ik het te zwaar? Nee, zeker. Ik ben componist, maar ik ben in twijfel of het niet het woordje was moet zijn. Omdat ik eigenlijk al 12 jaar niks meer heb geschreven. Oké, ja. Maar een paar. Er is een saxofoonkwartet gebaseerd op de eerste Kunst der Fuge van Johann Sebastian Bach. Wat nog steeds over de hele wereld vaak als toegift wordt gespeeld door saxofoonkwartetten. En mijn muziek voor trombones. Ik heb voor het Nieuw Trombonecollectief 3 stukken geschreven. Die staan ook op cd, 2 van de 3. Vooral het eerste stuk Inner Space wordt best wel nog regelmatig gespeeld, ook op conservatoria. Ja, mooi. Daar verdien je verder niet zo heel veel mee, maar je krijgt wel een soort eeuwigheidsgehalte daarmee. Ja. En wie weet dat het bloed ooit kruipt waar het niet gaan kan, maar vooralsnog de urgentie voel ik niet meer. Ja. Is dat de reden geweest waarom dat je van dat uitvoerende en echt in muziek meer naar een soort van beleids- en managementrol bent gegroeid? Hoe maak je die... Ja, welke reis maak je door om van muzikant toch meer naar de management- en beleidsrol over te willen gaan? Ja, in mijn beleving is dat een veelheid van dingen. Het leven meandert soms. En kom je langs kansen en zaken die je van tevoren zelf niet had bedacht. Maar is het gevolg van hoe je je manifesteert in het leven. Op het conservatorium in Tilburg had ik en heb ik wel eens kritiek op dingen. Maar dan ben ik ook wel iemand, als men dan zegt dan regel het maar, dat ik het ook ga doen. Want ik ben niet zo van de beste stuurlui staan aan wal. Dus ik had een bepaalde naam gekregen van durf, maar ook doen, zeg maar. Dus dat is één kant. De tweede is, ik merkte dat je moet ongelooflijk veel geluk hebben. Ik heb de Philharmonie van Vlaanderen gedirigeerd, Limburg Symfonieorkest, Ensemble Brahms Orkest. In Zwitserland, Winterthur, in Italië. Je hebt als jonge dirigent 2 minuten om je te bewijzen voor een orkest. En dan bepaalt het orkest of ze ermee verder willen. Of ze ermee verder willen, in ieder geval voor dat project. Hoe gaat dat in zo? Want het is een wereld die ik helemaal niet ken. Hè? Ik ken de muziek, ik heb wat noodleer gedaan aan een instrument, een aantal jaren. Maar als dirigent, je wordt eigenlijk getest door het orkest. Je zegt, je hebt 2 minuten, je doet een soort van auditie. Ja, je komt voor het orkest, je bent vaak gevraagd door een directeur of een programmeur. Of vaak, zo vaak is dat niet gebeurd, maar die paar keer. En dan kun je laten zien wat je kan. En een orkest... Al die orkesten wat ik heb gedirigeerd zijn natuurlijk muzici die jarenlange ervaring hebben. En dus ook wel goed doorhebben of iemand goed genoeg is of niet. Ja. Nou, dan heb ik de conclusie achteraf, ik was niet goed genoeg. En ik denk dat dat een terechte conclusie was. Op dat moment voelt dat niet zo. Want je probeert je best te doen. En het is ook weer niet zo zwart-wit, want deels hangt het ook van hoe het orkest die ochtend erbij zit. Hebben ze een zwaar weekend gehad? Er zijn altijd een paar haantje de voorste in het orkest en die bepalen ook vaak al een sfeer, vaak nog voordat een repetitie begint. Het stuk wat op de lessenaar staat. Dus het is wel een genuanceerd beeld, maar je moet je wel in die paar minuten bewijzen. En als je jong bent, dan heb je amper meters gemaakt in dat métier. Dus dan is dat ook wel geluk hebben voor een deel. En bij mij is het niet die kant op gerold en ik weet helemaal niet of ik dat heel erg vind. Omdat, dat wou ik net zeggen, het is een heel monomaan bestaan. Want als je echt doorbreekt, buiten het feit dat je echt bezig bent met orkestmuziek, wat fantastisch is. Tuurlijk, ja. Nog steeds. Ik zet elke dag als ik hier naartoe rij, in de vroegte staat NPO Klassiek aan. Omdat het blijft voor mij de voedingsbodem. Maar het is wel een hotel van een hotel. Gezinsleven, als je heel succesvol bent. En het is een monofocus, wat fantastisch is, want dat is een enorme diepgang. Ja. Maar ik merkte toen ik in Den Bosch mijn eerste directeursfunctie mocht bekleden, dat ik een heleboel moest leren. Maar dat generieke spreekt me nog steeds heel erg aan. Ja, je moet veel meer de breedte in. En je moet ook het vertrouwen hebben in de mensen waar je mee samenwerkt om bepaalde dingen over de streep te trekken.
Terwijl dat je als muzikant of als dirigent, dan doe je het van A tot Z volledig zelf. Ja, dat is ook een valkuil. Ja, zeker op een Zowel als dirigent, want dan als je alles zelf wil doen en niet het vertrouwen geeft in muzici, dan kun je ook de plank behoorlijk misslaan, want ze hebben veel meer kennis en kunde dan jij op dat moment hebt. En je weet, de slimste mens die je kunt bedenken, is altijd dommer dan een hele groep mensen bij elkaar. Ja. Omdat die gewoon veel meer weten. En omgekeerd dus op het moment, en dat is echt een fout die ik heb gemaakt, dat je als directeur solo gaat varen en denkt dat de rest dan maar volgt omdat je de partituur volgt. Ja, dat is een fout die moet je maken, denk ik, om erachter te komen. Ja, dat is een goeie. Die eerste baan in Den Bosch, toen was je directeur van welke instantie? Ja, het muziekcentrum De Toonzaal. Dat is een voormalige synagoge. Ja. Een prachtplek. Elke keer als je die zaal, de oude Sjoel, inloopt, is echt fantastisch. Dat was akoestisch ook, dus dat was klassiek kamermuziek en akoestische jazz. Ja. Fantastisch. Ja. Dus dan zat je nog dicht op de materie in zekere zin, maar had je wel een andere rol? Nou, artistiek en zakelijk directeur. Ja. Dus echt wel de combi. En kamermuziek als symfonisch muzikus was dat ook nog wel een nieuwe, buiten de geëikte stukken die iedereen wel kent, echt wel een ontdekkingstocht. Maar we hadden, laten we zeggen, 120 live concerten per jaar, jazz, kinderconcerten en klassiek. Het is natuurlijk een rijkdom dat je daar de fine fleur van de kamermuziek, solisten, kwartetten, pianisten op het podium had en kon genieten van topuitvoeringen. En hoe is uiteindelijk dan de beslissing gekomen? Want die rol heb je jaar of 4, 5 als ik jouw LinkedIn... Ja, 7. Hoe ben je dan uiteindelijk gegroeid van toch meer inhoudelijk naar muziek toe, artistiek, naar dan uiteindelijk een rol die veel breder is? Hè? Waar je nu bent uitgekomen gaat over veel meer dan muziek natuurlijk. Hoe is dat gekomen? Want ergens zat je in die eerste directeursrol nog redelijk dicht bij Dada. Ja. De tweede functie was een cultuurcentrum. Dus een theater met ook een dans- en muziekschool en een bibliotheek en amateurkunstverenigingen. Dat is natuurlijk al een prachtig snijvlak van een samenleving in Oosterwijk naast Tilburg met 2 locaties in 2 kernen die vroeger aparte gemeenten waren, maar al jaren daarvoor gefuseerd tot 1 gemeente. En het ene was een cultuurcentrum met een cultureel profiel en het andere was een cultuurcentrum met een sociaal-maatschappelijk profiel. Dus ook daar goed kijken naar de programmering. Dat vond ik al een hele mooie combinatie, want dat verbreedt je blik. En ik kom natuurlijk wel uit een vereniging in een kleine gemeenschap. Buiten het feit dat de kracht van kunst en cultuur, die staat wat mij betreft helemaal niet ter discussie. Misschien in de maatschappij of in het neoliberale systeem, dat is een andere discussie. Ja. Maar niet qua wat het betekent in het leven. Dus het feit dat ik in dat cultuurcentrum, zeker in Oosterwijk, heb kunnen... Die zaal was de zaal, 300 of 250 stoelen, vlakke vloer, programmering, breed, commerciëler voor het publiek. Dus iets heel anders dan in Den Bosch, wat fine fleur was. Ja. Maar die biep, die zat boven apart, die wilde ik integreren. Dus we hebben een grote verbouwing geïnitieerd. Die amateurkunstverenigingen, die harmonieën, die moesten ooit verplicht verhuizen toen dat nieuwe gebouw werd neergezet. Die hebben zich nooit thuis gevoeld. Dus het gesprek aangegaan, hoe kun je je thuis voelen? Ja. De dans- en muziekschool was vanuit Tilburg, maar die had de gemeente stopgezet. Dus daar zaten nu ZZP'ers die ruimtes wilden gebruiken. Daar het gesprek mee aan. Dus de verbinding zoeken tussen die partijen. En uiteindelijk ook het sociaal middenveld binnengehaald met partijen die vanuit de gemeente daar een rol hebben. Armoede, psychische kwetsbaarheid, vrijwilligersondersteuning. Ook naar binnen gehaald, waardoor het ook echt een cultureel borrelend centrum wordt, waar cultuur ook een smeermiddel is. Ja. Nou, dat vond ik mateloos interessant en dat is eigenlijk een hele goede opmaat naar deze functie geweest. Zeker. Ook. Ja, want je bent nu 2020? Ja, 3 weken voor de eerste persconferentie van premier Rutte en toen Hugo de Jonge over dat de boel op slot ging. Ja. 1 maart officieel begonnen, 2 maart en volgens mij was 18 of 20 maart die eerste persconferentie. Ja. En op de andere locatie. Op de andere locatie, op het ondernemersplein in Roermond. Ondertussen op een nieuwe locatie kunnen we het straks over hebben. Maar dat is meteen een hele grote uitdaging, want je begint net in bijna ondenkbare tijden. De pandemie komt binnen en opeens gaat alles op slot. Dat zorgt er ook voor dat je eerste periode als directeur zeer atypisch is geweest. Ja, dat weet ik niet, maar ik heb geen vergelijkingsmateriaal om ooit directeur te zijn geweest van een vergelijkbare instelling. Het bood kansen. Mm-hmm. Laten we dat voorop stellen. En het heeft ook
denk ik voor een deel de maatschappij aangetoond dat iedereen die bezig is binnen cultuurbeoefening, dus vrijwilligers in het erfgoed en vrijwilligers in de amateurkunst als beoefenaar of als vrijwilliger van een vereniging, hoe belangrijk die zijn. Ja. Nog steeds. En dat werd eigenlijk wel heel pijnlijk duidelijk in die pandemie. Dat was de ene kant. Dus vanuit de provincie kwamen ook echt wel vragen, help ons. En wat kunnen we doen en hoe kunnen we dingen inzetten? Dus je kunt je bestaansrechten eigenlijk voor een deel legitimeren door daar goed op in te springen. Van de andere kant biedt de impasse waarin de maatschappij zat de ruimte om de organisatie te herijken. Wat ik ook wel echt heb gedaan. En dan tref je een organisatie die een verleden heeft. En dan wil je die toekomst bestendig maken. Maar de toekomst is nog best wel ongewis, zeker in de eerste periode. Ja. Dus dat maakt ook dat iedereen vanzelf out of the box gaat denken. Dus dat heeft ook wel voordelen geboden. Ook financieel, want alles gaat op de rem. Ja. Waardoor je ook echt wel even kunt knippen in een aantal zaken. En ik heb stevig het roer ook genomen. Want het was voor een deel, miste het koers, laat ik het zo formuleren. En daar hadden we dan ook de tijd voor. Want je kunt digitaal, waren we goed geëquipeerd. Dat was wel echt een fijn voordeel dat mijn interim voorganger al had gezorgd voor goede laptops en goede infrastructuur. Ja. Dus dat scheelt. Ja, ik heb de organisatie nooit gekend voor dat moment. Ik ben zelf pas in 2021 in Limburg teruggekomen werken. Dus voor mij was het Huis voor de Kunsten altijd min of meer zoals het er nu uitziet. Dus ik heb zelf dat referentiekader ook niet echt. Ik heb me ook niet ingepraat in hoe dat de organisatie er daarvoor uitzag. Wat me wel duidelijk was, ook uit een van de vroege interviews die je toen bij de Limburger had gegeven, is dat je een duidelijke visie had die anders was dan hoe de organisatie tot dan toe in elkaar zat. En ik kan me voorstellen dat ook vanuit het bestuur of de Raad van Toezicht het idee was, het moet ook over een andere boeg. Dat maakte ik uit dat interview toch op, dat er een behoorlijke verandering was. Ja, hoe het ging was niet toekomstbestendig. Ja. En dat had ook te maken met de constructie hoe het is opgericht. En hoe die constructie drukte in negatieve zin op hoe de organisatie zijn rol kon pakken. Ja. En dat daar op een bepaald moment ook door de provincie is geprobeerd te sturen. En ik heb de overtuiging dat als een overheid gaat sturen, dat er dan al veel mis is. Ja. Want dan heb je zelf niet meer de regie over het proces. Ja. Nou, dat was wel wat ik aantrof. Terwijl de kennis en kunde in de organisatie nog steeds is formidabel. Ja, absoluut. Er zijn fantastische adviseurs en er zijn er een heleboel die er toen al zaten. Dus daar lag het niet aan. Ja. Dus dan is proberen te analyseren waar ligt het dan wel aan. Nou, dan kom je erachter de manier waarop het werk is vormgegeven. Ik ben meteen gaan zeggen, wij zijn vraaggestuurd. Ja. Het gaat er niet om wat wij achter onze bureaus verzinnen, maar waar de beoefenaar, ik noem ze nu beoefenaar, maar toen was het amateurkunst en erfgoed nog heel gescheiden. Ja. Waar die behoefte aan hebben of waar de vragen liggen. En ik ben in zoverre wars van, we hebben het altijd zo gedaan, ook met partners die in het huis participeerden. Dus ik ben ook dat gesprek aangegaan. Niet tot ieders tevredenheid, want sommigen hebben besloten, dan houdt de samenwerking op. Ja. En dat is prima. Ja. Dat is ook een keuze. Hè? Dan heb je in ieder geval een antwoord. Ja. Ja. Maar de organisatie had lang moeten wachten op dat antwoord. Ja. En dat heb ik wel gegeven. Ja. Zij het in een vorm waar niet misschien iedereen van tevoren aan dacht, maar dat is dan maar wat het is. Ja. Voordat we verder gaan op inhoudelijk het Huis voor de Kunsten. Ik kan er niet van uitgaan dat alle luisteraars gaan weten wat het Huis voor de Kunsten is. Want je komt er ofwel mee in aanraking als je binnen een organisatie zit die er nood aan heeft. Maar veel luisteraars zullen dat niet noodzakelijk zo hebben. Kan je kort schetsen, voor wie is het Huis voor de Kunsten er en wat doet het Huis voor de Kunsten? Wij zijn een kennisinstituut en ondersteunen amateurkunsten en erfgoed en professionele kunsten in de provincie Limburg. En dat betekent in de praktijk verenigingen, gemeenten, cultuurcoaches, vrijwilligersverenigingen binnen erfgoed, binnen amateurkunst ondersteunen. ZZP'ers in de kunsten ondersteunen om het cultureel ondernemerschap vorm te geven als dat nog een nieuw zaak is. Te inspireren als het gaat over de code diversiteit en inclusie. Door gemeenten te informeren over landelijke ontwikkelingen. Door bij de provincie onder de aandacht te brengen waar het schuurt in onze culturele sector. Nou dat. En daar zijn we liaison officer in. Daar zijn we beleidsbeïnvloedbaar. Daar zijn we ondersteunend. Dat is denk ik wel
de crux. Dat stukje professionele kunst is er bijgekomen, toch? Want oorspronkelijk was het amateurkunst en erfgoed. Ja. Dus dat is een nieuwe tak die erbij is? Of? Nou ja, we hebben het benoemd. Maar als je kijkt naar toneel, harmonie, fanfare, koren, daar zitten allemaal professionals omheen. Tuurlijk, ja. En die professionals, die hebben ook vragen. En wij zijn er niet voor de artistieke ontwikkeling, want dat is voor jonge mensen via Zuid bijvoorbeeld. Of je hebt stageplekken bij Philharmonie Zuid-Nederland, Viel Zuid. Maar die spelen een cruciale rol. Punt. Ja. En we zijn natuurlijk ook betrokken bij de infrastructuur. Zo ben ik als directeur-bestuurder van het huis ook onafhankelijk voorzitter van de directeurenoverlegcentrum voor de kunsten Limburg. Nou, daar hebben we dezelfde type rol, onafhankelijk, want dat vind ik wel een groot goed. Mm-hmm. Je kunt bij ons terecht voor alle vragen, maar wij geven geen geld. Dus het advies is het advies. Ja. En die onafhankelijkheid vind ik van groot belang, want we hadden vroeger wel potten geld. Maar dat heb ik eigenlijk vrij snel afgeschaft. Want anders kom je bij de ene adviseur om advies vragen en dan ga je de aanvraag indienen bij de andere. Ja, dat vind ik geen gezonde constructie. Nee, inderdaad. Los van incidentele regelingen die we wel doen. Als je nu terugrijdt op het traject dat je hebt afgelegd, wat neem je mee, zowel vanuit je opleiding als die eerste werkervaringen naar het directeurschap nu? Het is een veel bredere organisatie die over heel veel verschillende velden gaat. Je komt uit een redelijk specifieke opleiding en voorbeeld. Wat neem je daarin mee? Wat maakt jou daarin anders misschien dan iemand die gewoon cultuurmanagement is gaan studeren op een universiteit? Ja, ik weet niet of daar het verschil in zit of gewoon in de persoonlijkheid. Hoe je als mens in elkaar zit. Ja. Ik merk, je evalueert, tenminste ik evalueer als mens door de ervaringen die je opdoet. Het feit dat je een vak hebt geleerd, zo specifiek, leert je bepaalde aspecten in hun finesses of in details. The devil is in the details, maar de devil is ook in de details in slecht Engels. Dus je leert eigenlijk van alles wat je meemaakt. En je bent een generieke veelvraat en je leest en je zoekt mensen op en je probeert de klankborden en je laat je coachen en je doet opleiding om je te prikkelen, dan evalueer je. Maar dan is de grondhouding wel die nieuwsgierigheid. Mm-hmm. En ook de confrontatie kunnen en durven aangaan met je eigen onkunde. Ja. Want ik heb ook echt wel grove fouten gemaakt. Ik bedoel, niet grof naar de buitenwacht in die zin, maar dat je gewoon echt misrekeningen maakt of denkt dat het iets moet zonder dat je de hulpvraag veel te laat stellen of je identificeren met iets, terwijl het helemaal niet om mij als persoon gaat. Dus en in je privéleven word je vader, ben zelfs inmiddels opa, je hebt kinderen in de 28, 22, 14. Dus er zit ook nog groot verschil tussen. De jongste is een pleegkind, dat brengt weer hele andere dynamieken mee. Dus in de relatie met je vrouw ontwikkel je hopelijk. En we zijn 25 jaar getrouwd dit jaar, dus dat is allemaal niet zo vanzelfsprekend. Want dat is ook gewoon keihard werken en ook. Dus het is zo'n veelheid van dingen die je dan vormt. Wat ik wel interessant vind, en dat is wel de sleutel, nu lijk ik op een datingbureau, de sleutel tot een goede relatie, zowel vriendschap, werk als romantische relaties, is communicatie, maar ook de openheid hebben om kritiek te willen aanvaarden en verinnerlijken. Op het moment dat het terechte kritiek is en er iets mee te doen. En voor mij, toen ik deeltijds kunstonderwijs deed, wat ik daarvan geleerd heb, is kritiek krijgen, aanvaarden en constructief iets mee verder doen. Omdat je dat wekelijks opnieuw hoort. De tekst is nog niet goed, ik geloof het niet. Bij instrumenten net hetzelfde, het zit net nog niet goed. Het tempo zit niet helemaal waar het zou moeten zitten. En door daar zo vaak aan blootgesteld te worden, al van jongs af aan, merk ik voor mezelf dat ik het makkelijker vind om met kritiek om te gaan en er meteen mee aan de slag te gaan. En ik heb niet die periode van, nu voel ik me even slecht dat ik kritiek heb gekregen. Dat zit er tussenuit. Is dat iets wat je zelf ook merkt? Of is dat dan weer persoonsgebonden? Nee, de kritiek zelf niet. Kijk, ik ben een rasoptimist, maar dat is een geluk wat ik heb. Want ik kan me voorstellen dat andere mensen die hetzelfde meemaken, dat niet lukt. En dat vind ik niet een negatief waardeoordeel. Want het is niet zo vanzelfsprekend dat je die weerbaarheid of veerkracht hebt. Ja. Dus het zit dan toevallig in mij als mens dat mij dat goed lukt. In de manier waarop mijn bedrading in elkaar zit. Maar laat me vooropstellen, en ik vind dat niet een onderwerp voor deze podcast in die zin, maar ik heb genoeg ellende veroorzaakt en meegemaakt in mijn leven om ook te kunnen reflecteren op mijn eigen gedrag. Ja. En als je niet bereid bent om te kijken naar wat de impact is van je eigen handelen, en dat wordt vaak gespiegeld of gereflecteerd, dan kom je ook niet verder. En dan heb ik de mazzel dat ik het aandurf en aan kan.
Want als dat niet is en je bent psychisch kwetsbaar erin en je raakt daardoor wel verder van wal, ja, dat kan ook. Hè? Dus de manier dat wij die kritiek kunnen hebben, wil jij ook blijkbaar, wil niet zeggen dat degene die kritiek geeft dat altijd op de juiste manier doet. Nee, dat snap ik. En ik wil het ook niet op mezelf trekken in de zin van ik kan goed omgaan met kritiek. Ik bedoel het eerder in de brede zin dat mensen die vanuit hun hobby's, vanuit de opleiding die ze genoten hebben, met regelmaat kritiek krijgen. En mensen die muziek studeren hebben dat zeker. Mensen die theater studeren ook op toch een wat andere manier dan iemand die regulier onderwijs volgt. Ja, dat zou kunnen, dat weet ik niet, want ik heb nooit regulier onderwijs gedaan. Dus regulier onderwijs, je werkt dan bijvoorbeeld een paper of een taak, dat duurt een aantal weken en dan krijg je feedback. Dat is niet de heel directe 1-op-1 feedback die je als acteur bijvoorbeeld krijgt van een regisseur. Dat is een heel ander moment en je voelt je in zekere zin ook kwetsbaarder, want je bent het zelf aan het doen. Het is niet iets wat je op papier zet en dan indient. Net op dezelfde manier waarop je een instrument bespeelt, of een viool in plaats van een trompet, is heel direct, want jij bent het wel aan het doen. En dan moet je wel even het moment kunnen hebben voor jezelf dat je zegt, oké, op dit moment is het nog niet goed genoeg, maar dat betekent niet dat ik faal als muzikant op dit moment. Als je stevige commentaren krijgt. Ja, maar het hangt er dus wel af van hoe die kritiek wordt gebracht. Snap ik, ja. Tuurlijk. En het hangt ervan af of je realistisch genoeg bent om je eigen plafond te erkennen. Ja. Want als je ambitie groter is dan je capaciteit, en dat zijn pijnlijke momenten als je bij jezelf realiseert, ik ga niet de trombonist van het Concertgebouworkest worden. Nou, dan had ik nooit die ambitie, maar stel. Ja. Dus ik denk ik vind het heel gelaagd, want ik denk als instrumentalist voor een deel identificeer je met dat instrument, want het is je klankbuis letterlijk. Ja. Maar als bestuurder of als directeur is dat een grote fout die je maakt als je je identificeert met die functie. Omdat je met andere mensen werkt. Tuurlijk. En jij bent niet die functie. Ik bedoel, je bent niet een trombone, maar het is wel de manier waarop je praat of je verhaal wil vertellen, is via dat instrument. Ja. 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 En ik als dirigent vind ik dat veel makkelijker, want dat is met je handen en in een totaalconcept. Want ik heb als trombonist wel altijd een beperking gevonden, omdat ik en dat instrument niet optimaal beheers, maar ook een stuk metaal vond tussen mij en die noten in. Ja. Misschien als ik begnadigd was en op het niveau kon spelen dat daar geen belemmering zat, dat ik het anders had ervaren, dat weet ik niet, vind ik moeilijk te beoordelen. Ja. Dus ook daar zit nuance, vind ik. Ja. Omdat de kritiek, hoe je het krijgt en wie het zegt, of je zelf reflectief bent. Want soms is een kritiek een bevestiging van een eigen gedachte. En dan is het ook om daarvoor open te staan. Het gaat ook over situationeel. Want als je het instrument betreft, voelt dat wel anders dan op het moment dat je in een bestuurlijke functie zit. Ja. Tegelijkertijd denk ik wel dat het kunnen aanvaarden van kritiek en er op een positieve manier mee omgaan is heel belangrijk voor mensen in een leidinggevende functie. Zeker als dat komt vanuit collega's op de werkvloer. Als je dan de neiging hebt om te zeggen, ik doe het alleen maar op mijn manier en ik ga op geen enkele manier luisteren naar wat mijn collega's zeggen, dan ben je dus ook helemaal niet goed bezig. Nee. En ergens ben je toch ook het uithangbord. Je moet natuurlijk niet je functie op je eigen identiteit betrekken, maar je bent wel het uithangbord van een bepaalde organisatie. Dus hoe je je verhoudt tot andere mensen daarbuiten, net hetzelfde waarom een dirigent eigenlijk ook voor een stuk het uithangbord is van zo'n orkest, omdat je toch vooraan aan de ploeg staat. Ja, misschien als een primus inter pares, dat snap ik, maar je staat er wel en je moet het wel doen. Ja, maar ik denk er zit wel een verschil in tussen uithangbord of ambassadeur. Oh, dat is een goeie. Ja. Want ik denk, ik voel mij absoluut ambassadeur van deze organisatie. Ja. Maar daarmee erken je wel de kennis en kunde van de medewerkers, die vervolgens dat ook moeten concretiseren. Ja. En een uithangbord suggereert alsof jij letterlijk de vlag zoals hier buiten is. En zo ervaar ik dat zeker niet. Ja, ambassadeur is is inderdaad een betere term. Als je terug even naar het Huis voor de Kunsten. Er zijn heel veel uitdagingen en jullie hebben ook prachtige mensen die er werken. Ik heb Wouter en Theo natuurlijk al geïnterviewd en ik plan nog wel een aantal andere interviews in met collega's. Maar jullie staan ook voor een aantal echt grote uitdagingen. Ik kan er een aantal opnoemen. Een van de meest voorkomende is het dalend aantal leden en vrijwilligers bij organisaties. Een andere is digitalisering. Wat zie jij als de grootste brandpunten in de nabije toekomst waar dat echt de focus op gelegd moet worden? Vind ik een grote vraag, want ik denk de grootste brandpunt ligt niet zozeer bij het Huis voor de Kunsten Limburg, maar vind ik het neoliberale frame waarin de cultuursector in vastzit. Ja, okay. Namelijk dat er een soort waarde
financiële waarde zit aan deze sector. Omdat dat debet is en veel gedachten die daarna komen. Maar goed, dat is heel groot, dat is heel hoog over. Ik denk ook niet dat er een tekort is aan leden of vrijwilligers. Ik denk alleen dat ze zich steeds opnieuw uitvinden en anders manifesteren. Want de cijfers de afgelopen jaren, misschien wel decennia, is dat het percentage participanten hetzelfde blijft. Okay. Alleen misschien minder in een harmonie of in een vereniging als funerair erfgoed, ik noem maar iets. Ja. Maar eerder ook in nieuwere, of in ieder geval voor ons nieuwere vormen, die informeel zijn of die wel formeel zijn, maar minder behoeftig zijn aan ondersteuning. Dus ik zie daar eerder accentverschillen ontstaan. En ik denk ook realiteitszin dat soms ontbreekt. Omdat als een generatie, ik noem het maar even een generatie, geen behoefte heeft om een bepaald type muziek of toneel of erfgoed te ondersteunen, maar dat op een andere manier zich mee wil bezighouden, ja, wie ben ik om daarover te oordelen? Dus dan kun je het hebben over een terugloop aan de ene kant. Ik zie dan nog steeds het totale plaatje waarin gewoon het LKCA heeft laatst weer cijfers gepubliceerd samen met Boekman Stichting, waar het volgens mij gaat over dat meer dan 60% in de Nederlandse samenleving cultuur beoefent in een vorm. Ja. Ja, dat dan het deel individueel groeit door corona. Dus als een deel krimpt, maar de andere kant groeit, dan is er niet een tekort, maar dan is er een accentverschuiving gaande. En dan vind ik dat we de verplichting hebben als sector om ons daar adaptief toe te verhouden. Ja. Dus dan zijn er geen uitdagingen in die zin, dan zijn er accentverschillen of witte vlekken die in de instituties nog niet goed op het netvlies staan. Ik denk vooral dat, want als je een ander type beoefenaar krijgt die misschien om welke reden dan ook minder deel uitmaakt vanuit een gemeenschap van mensen die ermee bezig zijn, of kleinere gemeenschappen, meer versplinterd, minder zichtbaar, dan kan dat wel leiden tot een verminderde of zelfs niet bestaande vraag naar begeleiding. Terwijl dat het wel aannemelijk zou kunnen zijn dat ze toch gebaat zouden zijn bij advies, begeleiding, hulp. Ja, maar daarom is het onze taak om wel zichtbaarder te zijn als je het hebt over een uitdaging. Wij mogen nu de tweede keer de VLIAC uitvoeren, de Versteviging Landelijke Infrastructuur Amateurkunst. Die komt uit de bestuurlijke afspraak cultuurbeoefening. Dat is allemaal heel technisch. Maar het fijne is, daar kunnen we misschien zo op terugkomen, is dat de 3 overheidslagen, het Rijk, de provincie en gemeente, bestuurlijk hebben afgesproken te willen inzetten voor die cultuurbeoefenaar en dan 6 domeinen. Ja. Maar die VLIAC, wij hebben er nu echt op ingestoken om veel meer inzicht te krijgen. Hoe ziet die biotoop op gemeentelijk niveau eruit? Van professionals, van amateur, van anders georganiseerde. Dat. En dan kom je hopelijk tot een veel breder perspectief en een veel bredere waaier van hoe mensen zich binnen cultuurbeoefening uiten. Ja. Dat vind ik dan onze taak. Omdat en dan stellen we de vraag, heb je dan ook nog behoefte aan ondersteuning? En dan horen we dan wel, zo ja, wat? En als we dat nog niet eigen hebben gemaakt, dat we ons daarop gaan focussen. Ja. Buiten het feit dat de financiële vraag, hoe vraag je subsidies aan? Daar hebben we kennis genoeg voor in huis, dat is ook op de website te vinden. Maar dan doen wij bijvoorbeeld richting gemeente heel duidelijk agenderen, maak je regelingen niet te juridisch. Zorg ervoor dat er mogelijkheden zijn voor eenpitters om namens een groepje aan te vragen die niet geformaliseerd zijn in een juridische entiteit. Dat het laagdrempeliger wordt ook en duidelijker vindbaar. Maar dat betekent wel dat je voor een stuk, want we zijn begonnen met wat wij achter het bureau bedenken, dat hoeven we niet meer te projecteren. We zijn er vooral om de vragen te beantwoorden, mensen te helpen. Maar daar ga je dan toch voor een stuk ook weer verder in moeten evolueren, om toch net weer iets proactiever naar die nieuwe groepen die zich nu ontwikkelen toe te stappen, tot het moment dat ze de weg weten te vinden. En dan kan je weer terugplooien op vooral, we zijn er, kom vooral naar ons toe, kom ons die vragen stellen. Dus dan moet je toch weer in die werking een klein beetje beginnen te evolueren. Maar die behoefte komt ook uit de organisatie zelf, omdat ze dus zien in de werkomgeving dat er uitingsvormen zijn of beoefenaars zijn die dat op een andere manier doen dan de reguliere wijze zoals die altijd op het netvlies hebben staan. Ja. Dus die behoefte komt vanuit de organisatie zelf. En zo is de VLIAC ingericht. De aanvraag hebben we zelf geschreven. Ja. Buiten het feit dat er landelijke thema's zijn die overal spelen. Dus het is eigenlijk een soort van triumviraat tussen wat nationaal, provinciaal en gemeentelijk wordt
uitgelijnd. En je had het over 6 thema's daarbinnen. Ja, de BAC, de bestuurlijke afspraak cultuurbeoefening. Ja, al die afkortingen ken ik natuurlijk niet. Nee, de maar wij misschien. noemen het de BAC. Nee, ja, bestuurlijke afspraak cultuurbeoefening. Ja. Dat gaat over 6 domeinen. Dat is amateurkunst. Ja. Dat is erfgoedparticipatie en immaterieel erfgoed. Nou, dat is heel duidelijk. Dat ligt sowieso bij ons. Dan heb je cultuurparticipatie. Dat is een containerbegrip, maar er wordt hier vooral ook mee bedoeld de koppeling met de maatschappelijke opgave. Dan heb je talentontwikkeling. En dan heb je cultuureducatie met kwaliteit. Volgens mij heb ik er dan 6. Amateurkunst, cultuurparticipatie, immaterieel erfgoed, erfgoedparticipatie, talentontwikkeling en cultuureducatie met kwaliteit. Ja. En ze proberen die richting de toekomst beter te bundelen in beleidsafstemming. En de 3 overheden hebben ook de ambitie uitgesproken dat het beleid aanvullend op elkaar moet zijn. Want nu zijn er soms grijze gebieden tussen. Ja, dat er meer synergie is. Ja, en maar ook in de verantwoordingssystematiek, ook in de geldstromen. Want gemeentes geven procentueel het meeste geld uit aan cultuur. Dan provincies, dan het Rijk. Het Rijk zit vooral op het topsegment. Provincies een beetje tussen beide in. En gemeenten heel vaak in het werkveld van jou en mij. Ja. Dus, en ze hebben daar ook nog eens 3 kernambities in benoemd. En dat is de beoefenaar centraal, wat uniek is. Want meestal is er een ambitie van een overheid om ergens op in te zetten. Van die modetermen, wat je dan in die conjuncturele beweging... Maar nu zeggen ze, nee, de beoefenaar. De behoefte van de beoefenaar is centraal. Okay. Tweede is infrastructuur op orde. Dat is niet alleen het huis voor de kunst in Limburg of schaal of tracé. Maar dat is ook is er huisvesting voor mensen die iets willen doen. Zijn er genoeg podia? Zijn er ook genoeg professionals van zowel technische kant als ontwerpkant tot gewoon artistieke ontwikkeling? Ja, dat de basisvoorwaarden ingevuld zijn om te kunnen doen wat je wil. In het ecosysteem. Ja, en het derde is de koppeling aan maatschappelijke opgaven. Ja, maar wat moet ik me daar juist bij voorstellen? Want ik ken wel muziektherapie bijvoorbeeld, maar dat bedoel je daar dan niet mee. Het zijn bredere maatschappelijke opgaven. Kijk, als een harmonievereniging in een bepaalde gemeenschap repeteert en optreedt en er zit ook een grote gezondheidsinstelling daar, waarom niet ook daar kijken hoe je structureel, dus niet een keer een concertje, maar hoe kun je structureel daar samen verbinding zoeken, verduurzamen. Dat moet je ook met z'n allen doen. Of moet. Idealiter doe je dat met z'n allen. Ja. De code DNI, die gelijkwaardigheid. Soms hebben verenigingen zonder dat ze het doorhebben een financiële drempel. Of is het ook toch een sociale bubbel waar het heel moeilijk is voor nieuwe mensen om in te komen. Dus bewust worden dat er ook laagdrempeliger dat je als je fysiek minder capabel bent en je wilt toch toneel spelen, dat die vereniging dan ook weet waar ze terecht kunnen om bijvoorbeeld een podium aan te passen. Dus het is heel breed. Ja, heel breed. Een van de dingen die ik gezien had een tijd geleden was, ik weet niet welk orkest dat het was, maar ze hadden de keuze gemaakt om ook popnummers te spelen. Wat jongere muziek te spelen in plaats van altijd maar jaren 30, 40, 50-achtige deuntjes. En dat leidde wel tot heel veel belangstelling, dat best veel jongeren wel muziek willen spelen, maar niet noodzakelijk affiniteit voelen voor de muziek van vorige generaties. Wat ik heel goed kan begrijpen ook. Dat zijn van die kleine aanpassingen die toch tonen dat je openheid of open wilt zijn voor de jonge generaties om ze erin te trekken. Ja. Zo zijn er wel meer adviezen te bedenken natuurlijk. Ik denk dat het is bijna niet limitatief in de manier waarop mensen proberen invulling te geven. Daar zit ook een andere kant aan, namelijk je merkt dat verenigingen het heel lastig vinden, een deel van de verenigingen het heel lastig vinden om los te laten dat je een specifiek instrumentarium hebt. Harmonie, fanfare, brassband hebben een heel specifiek. Ja, stel het is of een mannenkoor, dat is heel specifiek. Ja, hoe toekomstbestendig is dat in een gemeenschap die ontgroent? Hè? Veel jongere gezinnen trekken toch wat meer richting de steden en misschien wel de provincie uit. Ja, hoe lang kun je aan iets vasthouden? Dus hoe adaptief wil je opstellen? Want dan kun je wel vasthouden aan dat instrumentarium en een popliedje gaan spelen, maar dan schiet je nog niet. Nee, dan loop je nog tegen de grens. Dus ik denk dat men wel altijd, ook in de tijd dat wij er nog niet zo over nadachten, probeerde te kijken hoe je die koppeling kan maken met de leefwereld van de jongere generatie. Jongeren is ook een containerbegrip, maar een generatie die in ieder geval interesse heeft in dat aspect. Ja, dat zal altijd geven en nemen zijn. Ja. Als je nu eventjes terug naar je functie
Je bent nu begin de 50, je bent nu goed 6 jaar aan de slag bij het Huis voor de Kunsten. Zichtbare organisatie, vanuit Racé kan ik alleen maar zeggen, maar altijd heel positieve ervaringen. Is dit iets wat je nog de komende jaren gaat doen tot aan je pensioen? Of denk je, alles zit nu op de rails, ik ben wel toe aan een nieuwe uitdaging? Nou, we hebben nog wel een paar grote stappen te zetten. De herijking van onze eigen toekomstvisie door die BAK, door die bestuurlijke afspraken. Ja. En ook het feit dat de provincie ons daarin echt en herkent. Dus in een wat grotere opdracht richting de toekomst. Nou, dat vertalen, daar zijn we nu de komende maanden mee bezig. Ik vermaak me prima. Zei je dat ik over 2 jaar 2 keer een bestuursperiode van 4 jaar heb vervuld. Nou, dan is denk ik ook een legitieme vraag. Wat is mijn ambitie? Wat is de ambitie van de organisatie? Wat is goed voor de organisatie? Ja. Ik denk dat dat vragen die dan wel ter tafel mogen komen. Ik heb ook nog wel dromen in die zin. Ik vind die symfonische wereld is mij nog steeds dierbaar om een bestuurlijke rol te spelen in de symfonische wereld. Zou ik ook wellicht waarderen. Maar ja, het komt wel of het komt niet. Of er gaan kansen zich voordoen of kansen zich niet voordoen. Ja. En dan is het ook nog maar de mazzel of je dat mag doen dan, hè, als die kans er al is. Dus ik zit niet met een vooropgezet plan, maar ik hou wel altijd mijn ogen open. Maar voor de komende 2 jaar zijn er nog genoeg uitdagingen? We zitten hier nu, dadelijk 2 jaar in juni. Ja. De puntjes op de i, want je ziet hier wat kunstwerken staan los. Omdat we hebben 9 eenpersoonscabines die over de hal uitkijken. Die zijn net wat overakoestisch. Dus we hebben een mooie textielwedstrijd uitgezet met een atelier weer, wat ook hier in de hal zit, die in recycling doet van textiel. Ja, want die komen te dempen. En die komen erop te hangen zodat het wat dempt. Zo zijn er nog wel wat meer puntjes op de i. We willen nog een zijingang voor de zomer of de komende maanden realiseren. Maar het is een hele andere belevenis om hier binnen te komen dan bij het Ondernemersplein. Zeker, bij het Ondernemersplein huurden we en hier zijn we komen wonen. Ja, zo voelt het ook wel. Ja. Als je er binnen wandelt, het voelt, ook als bezoeker, met enige regelmaat ben ik hier voor vergaderingen. Het is een maar goed, ik ben historicus, dus ik vind het heel leuk om in industrieel erfgoed te zitten, dat sowieso. Maar het inspireert ook de ruimte. En je merkt ook in de ontwikkeling die ze gedaan hebben van de loods. En alle, ik weet niet of je het start-ups mag noemen, ondernemers die hier zitten, zorgt gewoon voor een heel andere, heel bruisend. Ik kan me voorstellen dat het heel aangenaam of aangenamer is om hier te komen werken. En dus helemaal niks tegen de Limburgse Land- en Tuinbouwbond. Het Ondernemersplein had toch een bepaalde zwaarte erin. Wat ik zeker niet negatief bedoel, maar het gaat daar over hele andere dingen dan waar het Huis voor de Kunsten niet bij onze organisatie. Wij zaten letterlijk 2 hoog achter. Ja. Dus je had een receptie en je moest mensen ophalen, trap of lift. En het was ver weg niet toegankelijk. Nogmaals, we huurden daar. Het was de situatie toen ik daar kwam. Ik heb toen ook wel vrij snel besloten het contract niet te verlengen. Dus toen zijn we op zoek gegaan. We hebben ook wel verschillende locaties bekeken. Ook in Limburg, niet alleen in Roermond. En uiteindelijk kwam dit echt op het netvlies. Toen ik het de eerste keer zag, kon ik er niet doorheen prikken, want toen was die hal nog niet leeg. Tuurlijk. Maar zag je allemaal systeemplafonds van boven hangen. Ja. Maar de tweede keer toen ik kwam kijken, was ik eigenlijk meteen verkocht. Ja. En het is Maurice Mijntjens heeft het ontworpen, die ook Museum W heeft gedaan in Weert, et cetera. Dat heeft wel veel gedaan. En we hebben, omdat we zelf konden ontwerpen en een fantastische samenwerking ook hebben met de eigenaar, hebben we het ook zo kunnen vormgeven. Dan ben je hier echt komen wonen. Het is echt onze plek. En het is ook een heel mooi voorbeeld van mensen die om welke reden dan ook niet begrijpen wat de waarde is van cultuur, van architectuur en van design. Gewoon het feit dat je in zo'n omgeving kan werken en de meeste mensen zullen dat zo ervaren. Ik heb 2 jaar op Nijenrode gewerkt, bij het kasteel. Dat is ook een hele andere ervaring. Als historicus geweldig. Maar dat inspireert ook op een andere manier waarop dat je toch ook meer plezier in je werk krijgt. Voor mij alleszins, zo ervaar ik dat. Dus als er dan discussies zijn over wat is nu de waarde van cultuur? Wel, net dat. Heel praktisch is al de waarde van cultuur. En het is echt wel heel mooi dat hier... voor mij is dat een heel mooie ervaring. Ik merk dat het veel doet met de collega's. Ja. Als je zo je eigen ruimtes hebt, de inspraak in het vormgeven van deze ruimtes, maar ook dat je eigenlijk niet de eerste bewoners, want dit pand is al, volgens mij is het gebouw uit de jaren 50, 60, of misschien wel ouder, dat weet ik nog niet eens heel goed. Maar dat vind ik wel heel bijzonder, omdat het dus ook daarin, je breekt letterlijk met het verleden, want we hadden, zoals ik in het begin vertelde, toen ik kwam in 2020,
was het een organisatie die ook wel wat zoekende was. En door daar te vertrekken en hier echt te komen wonen, breek je ook letterlijk met een bepaald verleden, wat heel fijn is, omdat je dan ook de echt dingen kunt loslaten. Ja, het is eigenlijk een tabula rasa die je meemaakt. Ja, voor een deel. Tuurlijk, want je neemt altijd dingen mee. Onderstroom, je kunt nog zo je lei schoonvegen, maar de onderstroom is ook wel iets wat altijd aandacht vraagt. Ja. Daarom, als je het hebt over nog 2 jaar of nog maar 2 jaar, want er speelt altijd iets. Positief, negatief, uitdagend, beperkend. Er zijn genoeg dingen die je toch scherp houden. Ja, en goed ook. Denk ik ook. Hoe scherper we zijn, hoe beter ons werk doen. Zo is dat. Hartelijk dank, Ruud. Geen dank.